Ja, we zijn nu aangekomen bij de Vals. Of ja, nog niet helemaal. We moeten ongeveer nog 400 meter lopen. Of een motor of zijn scooter pakken. En ik denk dat we voor de scooter gaan, want het is best wel stijl. En als we daar nog omhoog moeten lopen, dan zijn we daar helemaal back af. Dus laten we maar even een scootertje pakken en dan gaan we naar de Vals toe. Na een lekker verfrissende duik gaan we terug naar het Shark Hostel. Dan gaan we even kijken of we daar kunnen verblijven en dan gaan we morgen zwemmen met de Whale Sharks. Wat we voor de rest vandaag gaan doen, ik heb geen flauw idee, maar ik denk dat jullie er snel genoeg achter gaan komen. Na een mooie verfrissende duik genomen te hebben in het prachtige Aziatische land, gaan de jongens weer verder op reis. We hebben zojuist een slot gekregen om onze spullen veilig weg te stoppen. We hebben best wel dure dingen bij. En ja, ik zie eigenlijk al aan dit slot dat er niet veel soeps is. Dus we gaan even testen hoe of het wel is. Jullie kennen hem wel, jongens. Ik heb hem altijd standaard bij, lockpick setje. Ja, en zo eens even gaan kijken hoe makkelijk deze open te kraken is. Wow, dit is wel echt een kleintje, maat. Wow, deze is echt mini, mini, mini. Het ding is zo klein en goedkoop dat het lockpick setje geen eens in past. Hoppa. Told you. Nou, we zijn hier nou aan het wachten op onze boot en dan gaan we naar een eiland toe. Hoe het eiland heet, dat ga ik jullie niet zeggen. Dat mogen jullie lekker in de comments laten weten. En diegene die het goed heeft, die wordt lekker gepint in de reacties. Dus doe je best daarmee. Volgens mij arrived onze boot daar nou net, dus jongens, het is time to go. Het ziet er best wel dik uit en als we naar een resort willen, volgens mij moeten we dan echt door de bush heen. Dat lijkt me best wel dood, man. Ik bedoel, hoe wil je dat anders kopen? Het is gewoon helemaal dik. Het water hier is zo krakenhelder. Ik heb dit volgens mij nog maar één keer gezien en dat was in Hawaii. Dus dit is best wel dope, hoor. Dadelijk als we de drone de lucht... Nou, Hawaii was nog wel een beetje similar. Maar we gooien dadelijk de drone de lucht in en dan gaan jullie van bovenaf zien. Lopen. Hey jongens, ik weet niet of je dit kan zien op camera. Maar je ziet hier gewoon het grens tussen echt het lichtblauwe water en het donkere water. Dat is belachelijk. Eigenlijk is het niet de kleur van het water, maar de Film de water dan maar. Ja, de water verandert zeg maar op één plek van kleur. Komt door de hydrogenische modeloxine. Nou, we hebben net een bordje gezien en je mag hier eigenlijk niet met de drone vliegen. Maar dit is wel best wel nice, dus we willen eigenlijk wel vanaf boven even zien. Maar ja, grote kans dat ze daar naar ons toe rennen van hey, je mag hier niet vliegen. Oh, I will land it. Ook net, ja. Oké, I'm gonna land it. Nou, Rob, wat is het? Nou, precies wat we al zeiden. Na een paar seconden komt men hier al ons vervelen. Mag je dus niet vliegen blijkbaar. Is
plan gegaan, want dit eiland moet je eigenlijk voor betalen om het helemaal op te gaan. En we dachten, misschien kunnen we iets regelen met het resort. Maar dat was dus niet mogelijk, want de receptie is on the mainland. Dus ja, dat gaat het niet worden. We gaan nu helaas weer terug. Maar we hebben wel even wat leuke flips gegooid met de local view. Dus snel die kant op voordat we onze boot weer gaan missen. Want je kent ons, we missen het schip. Goedemorgen, het is je boy aan de watermeloen. En we gaan zo meteen zwemmen met reusachtige vissen. We gaan zwemmen met whale sharks. Het zijn echt super grote walvissen ofzo. Ik heb echt geen idee wat het precies is. Het enige wat ik wel weet is dat ik foto's heb gezien. En dat dit de mens is. En dit die vis is. Ik word om 4 uur s'nachts ben ik eigenlijk opgestaan. Ik ben de hele nacht eigenlijk al een soort van wakker geweest. Niels die heeft nog midden in zijn slaap lopen te praten. Een buurmeisje heeft allemaal lopen kotsen. Ik weet niet wat er allemaal gebeurd is. Maar ik heb heel slecht geslapen. En ja, ik hoop dat de avonturen van vandaag wel beter gaan. Het is gewoon een triestom, maat.